In deze aflevering zie ik het contrast op tussen angst en geluk. Ik zie wat dwaan dat ik liever net doch, en ik doch wat dat ik morgen wel weer dwaan wil. Snap je het nog? Tja, op deze wereld maken ze het van alles mee. En goed om te weten, we hebben deze afleveringen maken voor de band van de basisscholen. Maar wij denken dat volwassenen er echt nog heel wat van opsteken kennen. Welkom bij alweer de allerlaatste aflevering van Oede Grace. Mijn 4 Friesen om Utens onderzoek je bij de verschillen tussen het leven in Friesland en dat in het buitenland. Want gaat het nou echt saoors, de Oede Grace? We gaan in de zomer graag het wetter op. En dat is gelukkig in de hele wereld hetzelfde. Maar het wetter zelfs, dat is oeroors. En daar ben ik nieuwsgierig naar. Want wat kerst nou zien als het in Nieuw-Zeeland te snorkeling is en wat is juist in de Waadzee? Helaas vlieg ik net zelfs naar Nieuw-Zeeland daar, maar zocht Saskia het voor me uit en begon mijn snorkelavontuur op het Ameland. En oh ja, hier ik al verteld dat ik benauwd ben voor wetter. Joet zil ik een van mijn grootste angsten doorwinnen en dat is zwemmen in de Waadzee. En ik vind dat eng omdat ik gewoon net weet wat er onder me is, wat er aan mijn chin knabbelt en ik net zien kan hoe diep het is. En ondertussen zal Saskia aan de andere kant van de wereld me ik nog even vertellen dat het bij haar al krek wat door zit. Jennifer, ja, dat is inderdaad heel erg eng. Ik zou me goed oppassen. Ik zou dat deur weer. Wist me nooit wat er in dat vieze wetter al je zwemt. Dat probleem kennen wij hier natuurlijk weer net in Nieuw-Zeeland. Het wetter is hartstikke helder, dus we kunnen precies zien wat hier al onder wetter leeft. Hij komt naar mij toe. Hij is heel dichtbij nou. Give it. Ja, en er is hier een soort zendende wetter. Daarom is Nieuw-Zeeland een heel populair land om te doen. Maar zowel mensen hier lokaal als internationale toeristen die hier naartoe komen. Die octopus, och wat een mooi beest hè. En hij is zacht verloren van kleur, maar hij zelfs inkt op het spuit zien. Een paar weken liep ik zelf nog doeken west en dan sjuk ik een verskaten om visken en om koraal. En vooral de onder wette landschappen binnen heel bijzonder, met grotten en bogen en tunnels. Maar doeken is net de enige manier om te ontdekken wat je er onder wetten zwemt. Ik mag de kajak of een paddleboard of zelfs vanuit het strand kun je al van alles ontdekken. Zo suggen we soms mantarees, dolfijnen en als we geluk hebben zelfs orka's. En laatst doe ik uit het strand en toen zeg ik dit. Tje, dus een zeehond zie ik. Kijk achter mij. En hij gaat ervoor terug. Bye bye. Ja, Saskia, dankjewel. Gelukkig heb ik Hein Willem, lifeguard van de KNRM Food, om mij een beetje gerust te stellen, omdat ik het gewoon al een keer heel spannend vind. Ik vind het als eerste natuurlijk al hartstikke eng dat ik niks zag en bij Saskia is het hartstikke mooi. Maar is het wetter dan echt zo smarrig? Nee, zeker niet. Het wetter is hier eigenlijk hartstikke skin. Het komt meer omdat het altijd in beweging is en dat het warm wetter omheen komt en dat de zon erheen komt en dat het daarom zo troebel is. Hoe meer er van de kust af is, hoe helder het is. En dan is het leven onder wetterleven meer patiënt. Maar wat leeft hier eigenlijk? Van alles. Zeehonden lopen wel uit de buurt en ik ben haast nooit door de Noordkoend. Ik ben meer door de Waddenkoend en tussen de eilanden in. Er zijn wel visjes en dat er een krab in het chin biedt. Ja, en in Nieuw-Zeeland is ik net zo veilig hè, als tekst. Ja, oké, no has me. Want ja, we hebben hier inderdaad haaien. En de meesten zijn schuldiger, maar soms komt er ik wel eens een grutten voorbij. Dus dan is het even oppassen als het een zwembist of op een surfboard. Gelukkig binnen de kustwacht en de natuurorganisaties hier heel erg alert. En die monitoren de haaien ik. Maar ja, door het warme wetter komen ze wel steeds dichterbij. Maar wat een volle grote gevaar is het waar en de wind. Want die kunnen je samen omslaan. De stromingen in de rivieren en in de zee, die kunnen heel erg sterk wezen. Dus krijg in Nederland moet je heel goed oppassen als het wetter in is. De zee, waar zo werk is, dat is natuurlijk best wel groot en intimiderend. Daar moeten ben nou eigenlijk op letten als we in die zee zwemmen? Nooit alleen nog zwemmen en dan hebben we altijd nog de KNRM-vlaggen hier. Dan is het nou klinken of valt het al wel ta, dus ik denk dat ik er dan maar gewoon voor ga. Oké, dus ik zit er aan de kant van het wetter en dit is het moment dat de kring springen met draaien, ta, hier. Zand, laag, blups,
En ik viel het gewoon, hè. Paniek. Die stroming is hier net eens heel sterk, maar ik werd wel meteen mijn aan. En ik denk, ja, nou moet ik dus hier snorkeling om te zien wat ik zag hier in de Waadzee. En ik dacht dat, maar mijn holle onderwetten alleen nog maar green. Mag ik eruit? Armin. Zo, het wetter in mijn snorkel. Maar ik heb het niet in. En als het filmpje is, zoals misschien denken, het valt wel ta. Maar voor mij weer dit echt een overwinning. En dit is net de laatste die ik doe. Wat een avontuur weer dat. En het wichtigste wat ik eruit halen is dat de natuur bij Tieren zeer onverzichtbaar is. En heel oors aan de andere kant van de Wraat. En dat is bij Bouke in Albanië extra. Dat wij de tomaten uit gruttenkasten helden, moeten ze er in Albanië iets hudden voor werkje. En oh ja, hier kan zijn dat ik echt heel gelukkig word van tomaten. In Albanië worden hele volle groenten en fruit geproduceerd. Dat gebeurt in zulke kassen. Kassen hebben we ook in ons liedse Friesland. Die zeggen er dan zout en binnen makken van glas. Kassen zijn dan ook heel wichtig. Een kas zorgt ervoor dat bijkelijks groenten de goede temperatuur hebben om zo goed mogelijk te groeien. Ook zorgt een kas ervoor dat er geen rein op de planten komt. Zo kunnen de kwekers zelfs zo volle wetten aan als de planten nodig hebben. Maar een echte kas is wel een stukje grutter. Zeg eens, zo ziet een echte kas in Nederland eruit. Maar vertel eens, waarom is een kas in Albanië nou zo oors? In Albanië worden hele volle groenten en fruit geproduceerd. Dat gebeurt in zulke kassen. En een groot verschil is, het hele volle met de handen in. Het is heel zwaar werk. Ik liet het eens zien, kom maar mee. In zo'n kas, je kunt het ontiegelijk warm wezen. Met name in de zomer, want Albanië is een heel warm land. En mag je je dan eens voorstellen dat je zo aan het werk bent. Ja, je wordt hele volle in de kas al bewerken. En dat is zwaar werk, hè, met de hand. En nou ben ik eens wel benieuwd hoe zwaar het werk echt is. Ik zal het eens even vreetje in het Albanees. Përshëndetje. Përshëndetje. Ti po punon? Po. Është vështirë? Edhe jam mësuar, po edhe është e vështirë. Shumë është me duart, hè? Nuk përdor traktor? Jo, vetëm punë krahu. Pse? Kemi kaq. Kaq është mundësia. Në Shqipëri jemi vend i varfër. Ook hier plukken ze mij de haan, omdat de tomaten te kwetsbaar binnen om bij machines plukt te worden. Zolang de technologie nog net vier genoeg is om kwetsbare groenten te rispien, doen we het zelf nog met een schierke. Maar het is wel wichtig dat de bladden van de boppenkant bijhellen worden, omdat de zinneoors van de boppenkant van de kas net op de tomaten schiet. Maar nu gaat het wel automatisch naar de verpakkingsruimte. We hebben hier wel nog meer hulpmiddelen, want het is hier hartstikke warm. Ja, wij hebben hier verwarmingsbuizen op de groen en hier. Dan maak je de kast ongeveer 24 graden mooi. Is het te donker, hebben we hier ook nog lampen branden, kunstmatig licht, ook voor de groei van de planten. Ze ben je 6 jaar moedig, dus alles met je met de hand in worden. Nou, dan ben ik wel benieuwd hoe laat ze beginnen. Çdo ditë. Nga hëna në të diel, çdo ditë punoj 6-7 orë në ditë. Edhe sa kushton një tuf salat? 1 kilo salat është 400 lek. Een kilo sla is ongeveer 30 cent. Dus dat is net volle. Het werkje voor een liets beetje geld. En dat is in Albanië heel normaal. Moet het niet mooi pak? Po. Oké, dan is het wet hem. Als dit net wend bent, dan verneemt het na een paar seconden al. Het harkje, dat is best zwaar. Maar je nou eens voorstellen, als dit zo'n uren lang warm was, elke dag. Ik zou kapot wezen. Ju jeni gati tani me punë. Meneqes me salate? Po, të gjitha gjërat. Të gjitha llojet e perimeve dhe llojet e frutave ne kemi në fshat. Të gjitha domatet, kastravecat, bamjet, patlıxhani, të gjitha frutat, qershia, kumbulla, rushi, agrumet, portokalla, mandarina dhe më kryesori dhe gjithë ulliri. Kemi shumë vaj ulliri në fshat. Mund të provoj pak? Patjetër, është bio. Het is hier alweer hartstikke biologisch en je kunt saf van het land opeten. Beter wordt het toch net? Zo, dat binnen in die wel hele lange werkdagen. Gelukkig is dat in Nederland oors. Want een trochsnee kasmeiwerker werkt je tussen de 36 en de 40 uren in de week. Dat is lekker. Leuk dat je naar deze aflevering van Oer de Grace. Het weer de laatste. Maar was er nog meer afleveringen?
Ga dan gauw naar de YouTube-pagina van Chill, want er is nog zo'n soort op de wereld te ontdekken.